信。Lees, mevrouw levert bij mij de laars. Hugo, van de Loonse Duinen. De schout kondigt aan. Hedenmiddag wordt er weer een bokkenrijder gehangen. Gij zijt gewaarschuwd, gemaskerde boeven. Vroeg of laat, eindigt u allemaal aan de gal. Ik ga niet meer naar huis. Je kan toch ook bij ons komen werken? De herberg. Ja. Dan verdien je toch geen droge brood mee. Nou, mijn vader zegt dat ze anders altijd wil drinken. Moet die zien. Meneer een ducaat. In de mijn is nog werk genoeg. Excuseert u mij. Dief. Hij daar, die smerige luizenbos. Thijs! Minstens een jaar van werk. Daar kun je voor gehangen worden. Maar geef hem het terug. Teruggeven? Ben je gek? Schiet weg! Goed werk, jochie. Hoe heet jij? Hugo. Hugo. Zou jij het vak echt willen leren? Vak. De bokkenrijders. Lodewijk! Hugo. Besloten naar huis te gaan. Heb je nog iets verkocht vandaag? Nee. Kijk maar aan als ik tegen je praat. Wees niet zo streng voor die jongen. Het is toch maar een kind. Roversbende der bokkenrijders, genoemd naar de oude legende van luchtgeesten. Gezeten op vurige bokken maakten zij ganse Rabans land onveilig.
jij die kippen? Na een paar jaar word ik tot de beste en beruchtste der bokkenrijders. Stellen jullie mij diep teleur. Kom op, Hugo. Ik heb je opgenomen als ware je mijn eigen zoon. En zeker van jullie. Meer verwacht. Ik zag net een vrouw in een blauw kleed. Met een blauw kleed in wit licht. En die vrouw die kon zweven. Die kon zweven in een blauw licht. Ik zag een vrouw die kon zweven en ze stond in een wit licht. Een blauw kleed. Waarom luister je naar? Ik ben het. Matthijs. Heb je spijt? Als jij uit je dompen had gekeken, had hij nu nog geleefd. Jij wordt nooit leider. Nooit! Loop naar de duivel, Lodewijk. Dan neem ik jou wel mee. Genoeg! In moeten nemen. Degene die het eerst voldoende zilver brengt om een bok van te gieten, wordt mijn opvolger. Ik zal maar opschieten, Lodewijk.
Maar heer, wat doet gij hier? Gij ontheiligt het huis van de Heilige Vader. Gij zult niet stelen. Draag niets van hier over het Heilige Kruis. Dat is de grens. Kom tot inkeer. Over die grens betekent het zilver eeuwige verdoemenis. Verbannen in uw eigen huis zult u nooit meer vrede vinden. Alleen een edel mens met het reine geweten van een pasgeborene heeft de kracht om de band te breken en uw leven terug te schenken. Maar tot dan berooft het zilver u ervan. Hugo. Nu komt het op jou neer, mijn jongen. De wereld als een dolle om me heen. Ik ben bang. Ik ben alleen. Ik ben vervloekt. Wanneer iemand met een rein geweten mijn woonstede betreedt, zal het eindigen. Alleen dan word ik bevrijd van deze eeuwigdurende nachtmerrie. Eeuwigdurende nachtmerrie. Heer, Heer, genade. Heb ik nog niet genoeg geboet? Kijk hier. Zilveren bok. Het ding is goud waard. Gij zult niet stelen, sterveling. Nooit zal dat goed gedijen. Blijf eerzaam en vermijd altijd op Hugo's bok te rijden.
Thank you.